Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Er zijn in Saudi-Arabië nu gesprekken gaande tussen Rusland en de Verenigde Staten. En in die gesprekken blijkt dat de Verenigde Staten bereid zijn om heel veel delen van Oekraïne gewoon weg te geven. Om de Russen gewoon maar in de schoot te werpen. En er zijn allemaal Russische eisen en ja, keer op keer zegt de Verenigde Staten van, nou ja, moet wel kunnen. En eigenlijk heeft Trump al gezegd, die gesprekken die nu gaande zijn eigenlijk om Oekraïne te verdelen. En dat is een zaak die niet goed gaat aflopen. We hebben dit eerder meegemaakt. Eind jaren 30, Chamberlain zou ook zo, heeft gewoon delen van Tsjechië weggegeven, Sudeten-Duitsers. En dat zou dan de vrede brengen. Nou, dat bracht het dus helaas niet. En er is een Tweede Wereldoorlog uit voortgekomen. Ik vrees dat als we hier Oekraïne gaan verdelen tussen Rusland en ja, Verenigde Staten wil ook een stuk daarvan, lijkt haast wel. Want ze willen de kerncentrale hebben en ze willen de grondstoffen hebben. Als dat de vrede zou moeten brengen, dan gaat hem niet worden. En ik neem aan dat Oekraïne zelf zegt van ja, maar dit gaan wij niet doen. Dus wat hebben deze gesprekken dan voor zin? Nou, weinig. Ik vrees dat beide partijen, Rusland en Oekraïne, niet bereid zijn tot concessies. En ja, ik moet eerlijk zeggen, ik zou als Oekraïne dat zeker ook niet zijn. Het is Oekraïne dat is binnengevallen. En waarom zou je Rusland dan iets moeten geven? Terwijl Russen eigenlijk niet in staat zijn om deze oorlog te winnen. Zonder enorme verliezen. Ze winnen dit op dit moment gewoon niet. Dus waarom zou je dan als Oekraïne nu al capituleren? Ja, het is vervelend dat je die oorlog moet blijven voeren. Maar dat is dan wel nodig om je vrijheid te krijgen. In de Tweede Wereldoorlog hebben we ook doorgevochten. Nederland ging weliswaar verloren en Indonesië, Nederlands-Indië ging verloren, maar er werd wel doorgevochten. We hadden toen ook kunnen zeggen, ja, dit gaan we niet winnen, laten we maar stoppen. Nou, dat is niet gebeurd, gelukkig maar. Nou, ook hier geldt dan dat Oekraïne zegt, ja, maar wij gaan dit toch niet zomaar opgeven. Wij zijn in staat om die Russen partij te bieden en mogelijk op termijn die Russen zo ver te krijgen dat ze uit zichzelf Oekraïne gaan verlaten. Dus zo ziet het er nu misschien nog niet uit, maar Rusland bloedt hier dood op dit moment. En dan is het de vraag, moet je het dan nu al opgeven? En ik denk van niet. Maar de Verenigde Staten die heeft zoiets van, ja, we geven dit weg, dan hebben we zogenaamd die vrede. Nou, dat gaat geen vrede worden. Dat gaat hooguit een wapenstilstand worden, waarbij eigenlijk het doel van de Russen gewoon intact blijft, namelijk heel Oekraïne veroveren. En als dat dan niet militair gebeurt, dan zullen ze dat politiek of economisch gaan doen. En dat is eigenlijk nu al het geval. En dat speelt dus mee, want militair ingrijpen is niet meer als een verlenging van politieke doelen. Dus er moet meer gebeuren dan alleen maar even een wapenstilstand. En die wapenstilstand, ik zie het niet zitten dat dat enigszins gaat helpen. Nou, de standpunten van de Verenigde Staten zijn helder. Ook hun gespreksmedewerkers, allemaal pro-Russisch. Maar Rusland die misbruikt die zaak door steeds meer te willen. En vandaar dat ik denk dat dit helemaal mis gaat lopen. Aan de andere kant, laat die gesprekken maar voortduren. Gesprekken voeren is niet erg. Het is alleen zo jammer dat ook Trump al die Russische spreekzaken, die standpunten van de Russen, aan het hergebruiken is. Als je wil weten wat Trump morgen zegt, moet je vandaag naar Poetin luisteren. Nou, dat is helemaal zo triest. Trump gelooft Poetin eerder dan zijn eigen geheime dienst. En dat maakt het zo triest, dit hele verhaal. En Europa zal dus een stapje naar voren en omhoog moeten doen. En meer moeten doen om Oekraïne te helpen. Want deze oorlog kan gewonnen worden van Rusland. Deze oorlog zal gewonnen moeten worden van Rusland. Want als we dat niet doen, dan zal uiteindelijk toch Oekraïne verloren gaan. Als het niet in de oorlog is, dan is het wel daarna, omdat de Russische politiek veel sterker is in het manipuleren van de bevolking dan dat de Westen dat is. En uiteindelijk zou dan Oekraïne verloren gaan. En dan sta je straks tegen Rusland en Oekraïne.
En ja, dat is een stap die echt te veel is. Dus Oekraïne mag gewoon niet verloren gaan als of onafhankelijk land of als misschien wel een bondgenoot van het Westen, van minstens Europa. Ja, en dan hebben we de NAVO. Het zou misschien een hele goede zet zijn als de Verenigde Staten helder maakt, wij stappen eruit. Dan kan Europa samen met een Canada, een Australië, misschien zelfs een Zuid-Korea en Japan een nieuw bondgenootschap vormen zonder de Verenigde Staten en zonder dat we dan heel erg kwetsbaar worden. Want we zijn dan wel kwetsbaar, want eigenlijk heeft dat bondgenootschap zonder de Verenigde Staten amper de mogelijkheid om wereldwijd iets te kunnen doen. Want de Verenigde Staten heeft 12 vliegkampschepen die overal in de wereld kunnen worden ingezet. En het NAVO-bondgenootschap zonder de Verenigde Staten heeft er slechts een paar. Ik denk dat als het Verenigd Koninkrijk er mogelijk nog 2 heeft, misschien heeft Frankrijk er nog 1, maar dan houdt het onderhand wel op met de vliegkampschepen. En die heb je nodig om elders in de wereld ook in te kunnen grijpen. En ja, een vliegkampschip even bouwen, dat is zo ongelooflijk duur. Dat kan maar zo niet. Waarom kan de Verenigde Staten dat wel? Nou, het is een grote economie en ze hebben de dollar. En de dollar is het beste product wat Amerika kan uitvoeren. Je maakt het namelijk voor niks en je krijgt er de waarde van een dollar voor. Ja, dat is natuurlijk een fantastische deal die de Verenigde Staten had en daarom hebben ze zo'n gigantisch leger kunnen bouwen. Als de dollar wegvalt als wereldmunt, en daar gaat het nu wel naartoe, ja, dan is het voor de Verenigde Staten ook onmogelijk om zo'n groot en sterk leger in stand te houden. En ja, dat is iets wat de regering Trump totaal, maar dan ook totaal niet inziet. Dat eigenlijk hun hele kracht hangt aan de dollar. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Dat kan je doen door ingelogd te zijn in je YouTube-account. Dan kan je dus inderdaad jezelf abonneren. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!